Ik sta hier in de Vrije Academie op de laatste dag van de tentoonstelling Abstract Rembrandt. En om me heen hangen 36 nieuwe kunstwerken die ik gemaakt heb met de perceelstreken van de Nachtwacht. Wat ik gedaan heb, ik heb van de megapixelfoto van de Nachtwacht die op de site van het Rijksmuseum staat, daar heb ik helemaal ingezoomd en toen zag je de perceelstreken van Rembrandt, van de Nachtwacht zitten. Wat me heel erg opviel daar, dat had ik me niet eerder gerealiseerd, is hoe trefzeker Rembrandt zijn perceelstreken op het doek zette. En omdat ik dat ook bewonder bij hedendaagse kunstenaars, zoals bijvoorbeeld een Robert Zandvliet, het heel trefzeker en direct en transparant schilderen van een werk, dacht ik, ja, ik heb hier een passie voor abstracte kunst. Dus vanuit die gedachte, hoe zou het zijn als Rembrandt met die trefzekerheid een abstract werk zou maken? Hoe zou een abstracte Rembrandt eruit zien? En omdat de perceelstreken zo duidelijk herleidbaar waren, kon ik ze digitaal uitknippen en ben ik daarmee gaan schuiven. Daar ben ik eerst gewoon eens mee gaan experimenteren, dus eentje geprobeerd en ja, het resultaat is eigenlijk best wel interessant. Dus ja, ik ben er verder mee gegaan en heb steeds verder gaan experimenteren. En op een gegeven moment dacht ik van, ik kan ook door middel van scripts en met coderen composities maken. Dus het is eigenlijk de afgelopen 2 jaar tot nu, begin 2024 zijn we nu, 7 januari. Is het gegroeid tot dat wat het nu is. Dus we hangen hier werken die gemaakt zijn. Je ziet alleen maar stukjes van de Nachtwacht in deze tentoonstelling, allemaal geremixed als het ware, gesampled en geremixed. En wat ik gedaan heb van de digitale bestanden, want ik had eerst het idee om daar een digitale collectie van te maken, die dan op schermen getoond zou worden. Toch heb ik het dan, dacht ik van, om het puur en alleen digitaal te houden is eigenlijk niet genoeg. Ik wilde het ook een fysieke vorm geven, dus we hebben gekeken naar hoe kan ik dat wat ik op mijn computerscherm zie fysiek maken. Hoe kan ik dat mooi printen? Dan ben ik bij Ruigrok in Amsterdam op een gegeven moment terechtgekomen. We hebben allerlei papiersoorten en contrasten geprobeerd om te zien wat het beste werkt. En toen ik die prints eenmaal had, vond ik ze nog steeds wel een beetje te vlak, zeg maar. Dat lag niet aan de print, maar gewoon aan het medium papier. Dus toen dacht ik, ja, daar moet nog iets meer mee gebeuren om het nog dichter richting de oorsprong te brengen, namelijk een olieverfschilderij. En toen heb ik allerlei verschillende dingen op die werken gespeerd. Een experiment van houten lakken, bootlakken, huistuin en keuken, bijts, verf, van alles om een bepaalde effect in de afwerking te krijgen. En ik ben uitgekomen bij Damar vernis, een hele oude olieverfvernis. En die werkt het mooist op die print. Dus zo heb ik die prints afgewerkt en toen moesten er nog lijsten omheen. En voor de lijsten ben ik gaan kijken van, ja, wie maakt nou die lijsten die in bijvoorbeeld het Museum als het Rijks of het Wortijlers in Haarlem hangen. Waar komen die lijsten vandaan? Een van de leveranciers was Gering en Heiderijk in Amstelveen of Guy Sainthill of Guy Sainthill in Haarlem. Daar ben ik even geweest en daar heb ik een aantal hele mooie 17e eeuwse lijsten gevonden die dan het werk eigenlijk helemaal compleet en het verhaal helemaal rondmaken. En mijn werk gaat over het oude en het nieuwe, digitaal en analoog en figuratie versus abstractie. Dus ja, alles is te zien hier in deze tentoonstelling, of eigenlijk moet ik zeggen, was te zien, want vandaag is de laatste dag. Dus als je geweest bent, dankjewel voor je bezoek. En als je niet geweest bent, kijk naar een aantal video's maak ik bij ieder werk, zodat je een beetje een beeld krijgt van hoe het eruit ziet. En wellicht zie ik je bij een volgende tentoonstelling. Doei!